Goedendag dames en heren. Ik ben weer bij u terug. Dit keer even heel specifiek over de landenlijst. Waarom doe ik dat? Want mensen denken soms van ja, waar zijn jullie eigenlijk mee bezig? Je komt met een landenlijst aanzetten, we zien de logica niet van in. Er zijn sommige landen bij waarvan de risico in die landen veel hoger zijn dan wat wij kunnen. En aan de andere kant heb je allerlei maatregelen hier, et cetera. Hoe zit het nou? Hoe zit dat met het maken van die landenlijst? Hoe gebeurt dat? Is dat willekeur? Want die indruk bestaat er. Dus daar wil ik het even met u over hebben. Nee, het is niet willekeur. Wat doen wij dan wel? Waar baseren we dat op? Nogmaals, ik heb het vaker uitgelegd. Je probeer de economie toch wel draaiende te houden voor allerlei redenen. Economisch, maar met name ook economisch en gezondheid en sociale redenen. Maar dat moet in balans zijn met de risico's die we nemen. Hoe zit het nou met die risico's? Nou, ten eerste daar, als je komt van een mid-risicoland, dan is daartoe vereist vooraf een PCR, zoals u weet. Die PCR-test die dekt waarschijnlijk meer risico af, of niet waarschijnlijk, dat is eigenlijk vrij zeker. Die dekt meer risico af dan die eerste initiële 50% waarvan we dat zeiden in het begin. Dat weten we op basis van literatuuronderzoek, of literatuuronderzoek die gedaan is en die al reeds in de literatuur gaande is. En we weten dat ook op basis van onze eigen ervaring hier. In werkelijkheid denken we dat we tegen de 80% van de risico afdekken. Dus de kans dat iemand, zelfs al is het van een hogere risicoland als ons, de virus met zich meeneemt, die wordt al voor 80% verminderd door het uitvoeren van een PCR-test vooraf. Dat is één ding die helpt. 2, je wil die risico's toch zoveel mogelijk afdekken. Dus je kijkt naar welke landen, hoe het daarmee staat. Nou, hoe maken we die landenlijst? Is het natte vingerwerk? Antwoord nee. Er gaat een heleboel werk aan vooraf. Waar kijken we naar? Wat zijn de indicatoren? Wij kijken naar de zogenoemde Moving 7-Day Average. Dat is het aantal gevallen per dag per 100.000. Maar we kijken dan niet per dag, want als je van de ene dag op de andere kijkt, dan krijg je één dag hoog, dan weer laag, dan weer hoog, dan weer laag. Je krijgt een soort zigzag en daar kan je niks mee. Waar we naar kijken is het gemiddelde uitgestrekt over de afgelopen week. En die moving average, dat schuift steeds op per dag. Dus we kijken wel steeds naar de ene week, de 7 dagen daar vooraf gaan. En we kijken naar die gemiddelde waarde. Dat is één ding waar we naar kijken. We kijken ook naar de richting van de curve. Dus als je de dagelijkse aantal gevallen neemt, gaat die curve omlaag, gaat die curve omhoog, blijft dat gelijk. Dat is van belang om ook op basis daarvan een risico-inschatting te maken. Hoeveel risico lopen mensen van dat land om toch bij ons binnen te komen met de virus of niet? Dat is nummer 2. Nummer 3, wij kijken ook naar de zogeheten positivity rate. Voor zover die data beschikbaar zijn per land. Dat wil zeggen op het totaal aantal mensen die getest worden, of het totaal aantal testen, want dat wordt verschillend gerapporteerd, of het totaal aantal testen die gedaan worden. Welk percentage daarvan is positief? En als dat getal te hoog is, dan betekent dat je waarschijnlijk niet genoeg aan het testen bent. Dat betekent ook dat het iets zegt over jouw public health capacity. Dus jouw mogelijkheden in de openbare gezondheidssfeer om daar ook adequate maatregelen te treffen, ja of nee. En ook dat is een indicator die wij gebruiken om te zeggen, hoe goed kunnen wij ons baseren op de cijfers die ik net heb genoemd. Hoe goed, hoe betrouwbaar zijn die cijfers voor ons? Die betrouwbaarheid is ook het vierde waar we naar kijken. Dat we kijken naar de algemene omstandigheden in het land om te bepalen of we dan goede reden hebben om die cijfers te kunnen vertrouwen of niet. Laat ik een voorbeeld geven. Als we weten dat het gaat om een land die de afgelopen tijd een continue heibel is geweest, met revoluties, met oorlogen, met honger, met natuurrampen, etc. Als er allerlei behoorlijke druk is op die maatschappij, waardoor je weet dat het openbare gezondheidssysteem niet goed kan functioneren door allerlei externe oorzaken, dan weet je ook dat je uit moet kijken met cijfers die je krijgt, omdat waarschijnlijk het systeem niet goed genoeg is om goede representatieve data te geven. Dus dat kleurt ook een beetje naar hoe wij kijken naar de cijfers die per land komen. Die kunnen wel hele prima cijfers rapporteren, maar misschien is dat omdat ze niet genoeg menskracht hebben om die cijfers bij elkaar te krijgen. Of er wordt 0 gerapporteerd en dan denkt men, oh er is niks, maar in feite is er gewoon nooit geregistreerd. Dus dat zijn de dingen waar we naar kijken om op basis van dat soort getallen en de getallen die wij halen, bijvoorbeeld uit Worldometer, bijvoorbeeld van de WHO, maar ook andere bronnen die er zijn op het internet, die gebruiken wij om dan per land individueel zelf onze berekeningen te maken
En met een compilatie van de 4 criteria die ik noemde, soms met additionele informatie erbij, om te bepalen waar in de klassificatielijst zo'n land komt. Dus, u ziet het. Het is geen willekeur, het is niet een grap, het is een serieuze zaak die heel veel tijd en moeite kost om die bij elkaar te maken. En we hopen daarmee het te kunnen managen met het entry van mensen die misschien wellicht uit een hoger risicoland komt, maar om diverse redenen dat we denken dat het behapbaar is, dat het kan en dat we het aan kunnen hier lokaal op het eiland, met uw hulp natuurlijk. Ik wil het hierbij laten. Dank u wel.